En deze dag dan weer ik vrijdag hier in de office. En dan de jugend weer alle wagen voor. En Albert zei hij wil naar de kolonie voor. En dan jette daar in Jan Stoof dan aan mijn raam. Ik weet dan, maar dan fout de mens. Dan jette hij aan zit in de office raam. En dan ploont en denkt, nou wanneer kolonie voor dat van jou zo is, niet zo? En ik hoorde dan aan en vroeg, hey, wie je het van jou aan? Nee, ik weet niet, nou, met wem forsch? Nou, ik ga nog keinen. En we hebben nicht viele Regeln, aber wir haben einmal eine Regel, und die ist uns sehr wichtig, und die ist auch Albert wichtig, dass keiner wird evangelisieren wird, nicht einer, wird allein. Einmal zwei. Wenn es auch Jesus hat das so. Jesus schickt niemals ein Jünger allein raus zum Evangelisieren. Einmal zwei, oder mehr. So, wir haben das von Jesus oft gekickt, und dann sage ich, okay, wenn du keinen hast, sagst du, wir würden haben jetzt einfach von dir so was mit. So, wie für sind das so was noch, Freitag so was, wie für Freitag so was noch Manitoba. Und ich will eine längere Zeit nicht mit je fahren, ohne so was so. Ich will auf andere Evangelismus gewesen, aber ab Sonntag war ich plus R2, wie ich auch länger nicht mit gewesen. Und nu Freitag fuhr ich dann mit. Und das ging plus sehr, sehr schön. Dan deed me dat twee denken merken, waar ik jaren terug weer nog een kolonie wat we voor 8 jaar terug, ongeveer voor de 9 jaar terug, weer naar Jodenhof. Ja, maar weet waar Jodenhof is, dat staat bij de Brechas, de laatste kolonie door, beziet Riva Palacio en, ja, du beziet als Jodenhof. En dan voeren we naar Jodenhof en we horen door een paar Mal dat Evangelium metgedeeld. En dat speelt zich bij ons zo, wanneer we naar Jodenhof voeren, dat er passiert rein reich nichts. En dan voor 2,5, 3 Stunden en we gaan, predigten voor een paar minuten en verder spelen we bal, spelen we games. En dan waren we nog waren horen een paar minuten te predigen, dan deden we nog waren een paar minuten. En dan voeren we naar huis en wat had het geholpen? Weet je wat het geholpen had? 3, 4 jaar later komen een paar lieden met 2 smaken kinderen, vadertjes, op een schoot, komen ze naar ons, klapperen onder de en zeggen, heb je een paar reizen, heb je een paar minuten met je terreur drinken? Ja. Dan kijk ik den man aan en zeg ik, die kan ik van irgendwo. Ja. Du werk op een gas, damals, voor 4 jaar als je predikt. En dat die 1, 2 jaar later, dan weer de mensage durchgesickert. Dan heb ik den aan, dan heb ik Jezus aan en bekeerd me. En van daar gaan we naar de kerk, niet naar deze kerk, maar we gaan daar naar een kerk. We hebben ons bevrijd en we hebben kinderen. En dan zegt dat goed. En ik wil einfach dankzij zeggen, dat u de eerste was, wat mij de boodschap van Jezus brengt. En dat met mij moed, dan dacht ik zo, eenmaal zit dat zo, we strijden zo uit. En dat deed niet. Maar die zote kan niet ladig trekken. Zo wie dat ook doen en die tijd. En zeg ik wel, dat we worden van jou een boodschap van evangeliseren gaan. We hadden de laatste paar weken heb ik onze visie van het leven hier van gereed. En de visie is dat we zijn erwijking, we erleven erwijking, we vaderen de erwijking. Alleweer wo erwijking is, dat is waar we geloven en vieren online. En aber dat is niet plus dat we nu een smaak het woord hebben, wo we nu gaan willen, du moet een weg gaan zijn, waar we gaan komen. En we horen voor een paar zinnen terug hoor ik gezegd, wat we doen. Een mission, ons wat we doen, dat noemt men een mission. Dat zijn deze 4 dingen wat we doen, omdat we de erwijking erleven. En 1 is, we evangeliseren. Nummer 2 is, we zetten de mensen vrij. Nummer 3 is, we merken een gemeenschap, dat is wat we hier doen. En nummer 4 is, we onderrichten, we leren deze mensen. Dat is ook wat we hier nu krijgen doen. En zo nu hoor ik dan op het alle van dat woord erwijking de laatste tijd gereed. En van jou wil we dan ontvangen met waar we dat doen. En dat is met evangeliseren. En doorheen dacht ik, wie dat kunnen we niet een betere reden van jou gaan als Albert Friese. Geef mij een applaus voor Albert, hij wordt hier naar verder komen. Dat is plus een wunderbare man Gottes, Albert.
hat sich den wunderbaren Mann Gottes entwickelt. Das scheint zu sein für ein paar Jahre drei, als für 11 Jahre drei, als sich bekehrt hat, wo den Moment er bekehrt sich mit Miethoop. Der Freitag, als wir naar de kolonie fuhren, dann dachten wir nach daran, waar het was wie den Abend. Und wir versuchten zu denken, wer hat Wind gesagt und wo hat er sich gegrühlt, nicht so. Aber ich weiß noch, wo ich am wo wir am das Evangelium predigen und er das nicht verstehen können. Und wo ich am sagen, wenn du das nicht verstehen kannst, aber du kannst das annehmen. Und Lothar was du das verstehen lernen. Und wo er das dann annehmen hat, als er gebeten hat, was seine Uhr dachte, und wo er mich frug, kom ik krijg denken, wer hat je deze idee gegeven? Dan dacht ik, nou, du hast ons eingeladen. Wenn es krijg, hij had mij eingeladen, dat ik doe weer. En aber dann zeg ik, dat wir der Herr Jesus, wenn dat wir nicht bloß hij wat mij eingeladen hat, sondern der Herr Jesus hat am gesagt, dat er mich einladen soll. En dan zeg ik, der Herr Jesus hat dat gedaan. En ik zei, dasselbe Herr Jesus, wat ik die Menschen op mijn hart leiden, wat du dat Evangelium zoals predigen, dan doe dat ook. En wo dann bijna 2-3 Weken hadden zich 17 Jugendliche bekehrt in die Kolonie. En wo Gott Albert wunderbar gebruikt heeft. Met alles wat evangelisme, alles met evangeliseren te doen heeft. Wo hij zich later ging uitmerken. Naar Asunción, naar Paraguay, nog wieder dorthin. En wo hij dan terugkomen deed op gehoorzaam. Dat we willen alle 150 kolonieën hier in Bolivien erreiken met het evangelium. En dat is wunderschön te zijn, wo dat hij niet alleen deed, want het zijn te veel kolonieën voor hem alleen, sondern wo die Menschen zijn passion zijn en zich einfach aan die passion nadoen en wo ze met hem helpen deze kolonieën te erreiken. En we hebben de laatste weken, maanden veel bekeringen gezien. We hebben sogar wat bekeringen gezien de laatste maanden, wo Menschen sich bekehren und kurz darauf hier nur ein Tor soll kommen, dass wir haben ein Gebet, was ich hatte, nicht so langsam rührt, sondern uit Tradition, uit Religion, sondern mein Gebet, wie ich will sein, wo das ganz ging von Religion, ganz ewig voll vom Heiligen Geist, und das Evangelium rührt predigen, und diese Tor soll der Albert anleiden, und wie seine Hand sein, wo veel meisjes en jongens zijn, hebben vrijheid ervaren deze laatste paar weken. En ik wil God einfach danken zijn en loven voor Albert, voor zijn wunderbare leven wat hij is. En dat we ook allemaal waren dat erkennen, dat we gebruiken zo'n mensen als arm. Maar wanneer we dat erkennen, wanneer de Heer Jezus ons dat erkennis geeft, dat we aanbruiken, dan geeft hij die en mij de erkennis, dat hij mij bruiken deed en die bruiken deed. Ter dezelfde tijd. Je hebt niet plus de erkennis dat het aanvult, sondern dat hij ons ook bruiken deed, dat we zijn alle op een team. Amen? Zo, strijk je hang uit naar Albert en we am zien. Jezus, we zijn die dankschen voor Albert, we zijn die dankschen deze 11 jaar, wat hij met die top gegaan heeft voor even 11 jaar, wo hij wunderbare zaken met die ervaren heeft, wo hij Wunder erlebt hat, wo hij zoveel bekeringen gezien heeft. En we beten voor honderden en duizenden en miljoenen meer bekeringen. Maar deze bekeringen die vangen met een zeil, einzeln, irgendwo een dunkle lach aan. En mocht je ons deze personen leven laten en zijn laten. En ik bid nu van Albert ons reden dat de Heer Jezus direct durch hem te ons reden. Dat bid we in die naam Jezus. En zij alle top. Amen. Je was een fan, Albert. So good morning, Ola. Nu deze week, vrijdag is eerder terug zei dat we mijn ambt hebben uitgevoerd. En ik vond te denken, als hij niet plus met je voor wie het hem checkjes eigenlijk deed. Nou, plus mijn spoels. Zo ging het eigenlijk uitvoeren naar de kolonie, naar de jugendlichen. Dat is een van de beste arbeid, ja. Torschularbeit, dat gaat schon open. Ja, en dat einmal een beetje beter, ja. So, we willen hier een beetje van evangelisme vertalen, van evangelium mitteilen. En vielleicht bist du eine Person, die das al heeft, bist eine Person, die Jezus aangenomen heeft, die Jezus im Hart heeft. En zo,
En vielleicht bist du eine Person, die du nicht hast. So, ich glaube, die meisten von hier, die haben das klar, dass sie Jesus im Hort haben. Aber ich habe immer wieder ein paar Personen, die das nicht klar haben. Und wenn du das noch nicht klar hast, dann lade ich dir einfach an, dass du dir nur ein bisschen Reut merkst mit Denken und dein Hort, dass du den Laatst vorst Jesus annehmen in dein Hort. Und so, Jesus im Hort annehmen, das ist immer wichtig, dass wir eine Erklärung ein bisschen für das haben. So, ich zie er al aangeworden met de tijd, met evangeliseren voor een mens plus een ander aan en zei, als du juist im Hort nehmen musst, dann ängst sich vielleicht ein bisschen, ja, und der weiß das nicht woran. So, das ist wichtig, dass wir ein bisschen eine Erklärung zu übergeben. So, ich sage ein Beispiel, wenn ich mein Fuß ein Beispiel drücke, wenn einer würde mir kommen und sagen, ich muss mein Kabinett an der Schmiede entführen, dann würde ich fragen, woran? Und dann würde die Person mir mal sagen, krijg woran, dass ich Kabinett 2 ist, dass ich hier einen Trouble habe und du. So, dann würde ich mir das mal vertalen und dann würde ich das glauben, dass ich den muss in der Schmiede entführen. Und so ist das auch mit Ding fort. Und das 2 ist, dann, wenn ich sage, du sollst in der Schmiede entführen, oder willst du weiter wählen, erst woran? Dann wird dir erklären, dass das 2 ist. So, und so ist das mit mir fertig. Wenn einer sagt, das bullert du, und das fällt in der Schmiede entführen, woran? Und dann erklärt er mir woran, und dann glaube ich dort, und dann tue ich dort. Und so ist das mit Jesus annehmen auch. Dort einfach erklären, woran das wichtig ist, dass wir Jesus in uns Hort haben. Und wenn wir checken dann, was Jesus redet sehr leicht von dem Menschenhort. Und wir sind aber sehr leicht so, dass wir dort einmal das Letzte lassen können. So, der Trouble, was wir Menschen haben in uns Hort, das ist Sinn. Und dort ist ons Trouble, was wir Menschen haben. Dat is Trouble alle ween. Dat is Trouble in de kolonie en alle ween. En Jezus redt niemals dat hij wel eerst zeggen dat we onze ongewoonheden veranderen. Oder al onze slechte ongewoonheden veranderen. So, hij redt immer leicht van dat hart. Wat uit mensenhart uitkomen dat. En met dat wil ik kunt hier wat Bibelversen lezen in Markus kapitel 7, vers 20 bis 23. So, ik wil helemaal een beetje van die versen reden, van wat dat hier reden, wat Jezus hier reden deed. Ik wil er niet alles even lezen, maar bloß deze paar versen. Toen redt Jezus van de Juden, de Israëlieten. De Israëlieten, die horen immer so, die horen aan je meinung, hang te waschen, fern eten. En dat weet wie kunnen dat niet alle compleren. Ik wens dat niet helemaal, wanneer ik tijd heb, dan ja, maar wanneer ik dus een eerder voor een kolonie, en ik wil hier wijs worden, hou me weer heen waschen. No? Zo is dat werken, waar we dat niet compleren doen. En de Juden er reëel, wat die houden, dat wordt einfach heen waschen, fern eten. En wanneer die niet heen waschen, daar fern eten, dan hebben ze trouble. En wanneer jij zien jongen, dat jij dat schijnt, dat ze een beetje jong onkennen zijn. So, die waschen sich dann einmal nicht hängen, und dann kommen die Juden ab nach Jesus und dann sagen sie, die Jünger, die dürfen nicht hängen waschen, wenn die fern eten. Die können sich even, so ist ein Hängen kloster, wenn du bei alles hier schaust. Schmier je hängen und dann atmen. Und du erst wurde Juden nicht sagen, mit einverstanden wir. Und Jesus, der merkt das deutlich. Er sagt, das ist nicht der Trouble, was der Mensch met riese hang eten dat en eten dat zo, sondern de trouble is wat uit de mens uitkomt. Zo, wenn ich halt fertig gemacht in der Kolonie, du wird sehr leicht die Trouble, die Dinge gibt. Der Föhn, das ist ein Trouble, der Fortia, alle 100 Dinge. Wir schüben sehr viel Dinge, die Sinn krijgt so, wir schüben sehr viel Sinn und Schuld ab, anderen ab, und andere Dinge. Sogar die irdische Dinge, die du Mensch kriegst, und ihr Lieder. So viel Schuld ist, wie du abschieben dann. Krijgt es wie Adam einfach in der Zeit. So, wenn wir das lesen können, Jesus sagt das, was uit ein Mensch rüberkommt, merkt am anderen. Wenn es von binnen uit ein Mensch sein Hort kommen schlechte Gedanken, Hurerei, Stehso, Mord, Eichebruch, Gietz, Schleichsennen, Softerie, Last, Aufgans, Lasteren, Stolz und alle Dummheit. So, alle Dummheit, all dat slechte komt van binnen en van anderen aan een mens.
So, dat is wat Jezus hier zei. Wat den Mensch verandert, dat is alles wat uit am Rüt kommt. So, wat mir interessant ist, dat zei, wat uit een Mensch Rüt komt, merkt am anderen. Wenn es von binnen uit een Mensch zijn hoort, kommen schlecht die Danken. Dat is wat mir sehr interessant ist, dat alles, wat we doen einfach, dat komt van ons hart Rüt. Dat komt van ons hart, en dan ze danken, en dan dit ik laat, dan doen we die dingen dan. Wie Menschen fangen an, alles in ons hart einfach an, wenn wir sind in Sinn geboren, und dann kommt das Rüt, und dann schauen wir dort hin. So, das Schlechte, was in der Welt ist, das ist, wenn wir den Puls zu geben, oder dass wir das schauen dann einfach. Dass wir dort ans Hart von der Fall ist. Und das ist, was Jesus hier sagen wird. Und ich weiß, dann frage ich nochmal an Jokani und frage, woran Jesus im Hart annehmen. Dann erklärt er, wenn es all das Schlechte, was hier binnen ist, Hurerei, Stelzo, je stelen, Mörderei, Verduierei, Eigebra, Jiet, Schleichsennen, Softerei, Last, Aufgans, Lasteren, Stolz. So, da kann alle kleine Bisschen sein. Das ist nicht kurz die große sind gemeint. So, alle Bisschen Schlechte, was wir im Hart haben, dort kommt einfach Rüt. Und dat komt einfach uit en dat het ons ganze Leben verandert. Und du weißt, zijn wie alle anderen. Und du weißt, zijn wie alle Personen, die nicht ein reines Leben haben. Und krijgt so, als de zin hier uitkomen uit ons hart. Und so ist wie die Sinn doen einfach. Krijgt so wichtig ist, dass Jesus im Hart ankommt und der Radung von Jesus durchgeboren wird. Und dort uns dort deutlich ist, dass wir dort dann so einfach mehr den Menschen das Evangelium bringen. Ich weiß, dass wir uns Kirche wie vorher viel rühren. Wir sind sehr viele Menschen, die das Evangelium mitteilen, hier bei der Kirche. Und das ist sehr gut. Und das ist sehr wichtig, dass wir durch eine beste Erklärung haben. Eine einfache Erklärung, zum Menschen raten. So, das geht nicht um alles, was du und ich weiter tun, sondern das geht um, dass der andere Mensch geraten werden. Das ist ein Beispiel, wenn ein Schupenloch eingedacht ist. En dan moeten we ons even doen nagaan en dat eruit holen. We kunnen dat niet eruit holen, waarom we dat niet nagaan. Dus we moeten ons even raufluten bij het om dat eruit holen. En zo is dat even met dat evangelium. En op de einfache Wahrheit mitteilen. De zin is een mensenhart. Dat komt eruit en krijgt zo, wanneer we de Lösung willen haben van onze zin, dat is dat we Jezus im hart aannemen doen. En de zin, die werkt. Die Sinn, der arbeitet einfach im Menschenhart. Der wohnt einfach im Menschenhart. Und kriegt zu wen, ist es wichtig, dass wir Jesus im Hart haben. So, wenn du nicht Jesus im Hart hast, noch nicht, und vielleicht allerhand andere Dinge, die in deinem Leben all am ändern ist. Vielleicht lässt du Sünde los, vielleicht lässt du los da los. Und wenn du nicht Jesus in deinem Hart hast, dann lade ich dich an, einfach von dir den Unternehmen und stütze sie wieder. Und was Jesus sehr wichtig ist, dass wir nicht bloß das Wort Gottes, dass wir nicht bloß Jesus auf unsere Lippen haben, oder Tongue, oder wo immer, oder mit unserem Wort, was wir tun, sondern dass es wichtig ist, dass wir ein Hart haben. Heute sagt es das in Markus 7, Vers 6, sagt es das. Die Heiler, die Prophet Jesaja hat von Jünd ganz reich, was gesagt, so als geschrieben steht. Dat folgt ihr mir mit den Lippen, sagt Gott, aber im Hart sind sie wie auf von mir. Weißt du, was das Wichtigste ist? Das ist nicht, dass wir das Evangelium fein auf unsere Lippen haben, im Müll oder wo immer. So, das ist, dass wir Deut in uns Hart haben. Und dass wir dort ein Fundament haben, dass das gut geplant ist. Und dass wir das nicht haben, bloß auf unsere Zunge, oder bloß in unsere Gedanken, oder bloß in uns Kopf, oder bloß in Weite. Sondern das ist wichtig, dass wir dort haben, in ons hart, ganz diep in ons hart. En de radung van Jezus, dat gaat niet om dat de mens zal beter worden. Dat gaat niet dat de zinder zal zich verbeteren. Dat gaat om dat de zin dood wordt. En dat de zin sterven in ons en dat Jezus in ons afstonden dat. Dat is zeer wichtig. Dat, wenn Völken denken wie so, en Völken beleven ja dat wie so alleen zullen zijn, we worden beter worden, we worden beter worden. En hij had nog niet meer Jezus ongenomen, dan wil hij ook beter worden. Zodat je het niet doen dat de godloze beter wordt, of dat de mens zich verbetert, sondern dat de zin sterven en Jezus groot worden. En dat evangelium is alles wat Jezus geleerd heeft. So, we hebben een ganze evangelium.
Dat is alles wat Jezus geleerd heeft, wo hij gestorven is, en wo hij begraven is, en wo hij opgestaan is. So, dat is dat einfach het evangelium. En wanneer Jezus niet wil zijn opgestaan, dan heeft de ganze Bibel, de ganze evangelium geen zin. Wenn alles wat in het Oude Testament passiert is, dat wijst immer op Jezus aan. En alles wat in het Nieuwe Testament passiert, dat wijst op Jezus aan. So, dat evangelium, dat mag zijn, dat is plus de winst, wenn Jezus gestorven is en begraven is en opgestaan is. En daarin mag dat evangelium zijn. So, wat we nu einfach doen, we draaien ons niet met een duizend mensen om. We draaien ons niet een duizend nummer om. So, we draaien einfach den Namen Jezus, we draaien den levenden Jezus om. En dat is wichtig, dat we aan dat denken doen. Want veelmaal reden we niet dat Jezus nog levend is. Veelmaal reden we niet dat Jezus nu nog door is om onze leven te veranderen. So, dat is alles zo dat Jezus gestorven, begraven en opgestaan is. Maar dat evangelium heeft toen nog niet een eind. Dat evangelium gaat weer. Dat is dat we nu een leven Jezus hebben. En wanneer we de mensen einfach, de mensen gewoon einfach een beetje erklären en de mensen einfach Jezus aanbieden en een leven aannemen. So, dan komt hij en reinigt ons. En hij woont in ons. So, wat wichtig is, we draaien Jezus ram en maken aan bekend einfach. En zei dat einfach, dat een leven Jezus is. En dat een leven Jezus is, wat zonde verandert. En dit leven Jezus, die hebben een plan en alle kolonieën aan te komen. En alle mensen er harten aan te komen. En hij wil even in alle mensen er harten leven. So, dit leven Jezus, die wil even in die hart leven. Wanneer du hem niet aangenomen hast, hij wil in die leven aan. Hij wil die leven ändern. Hij is niet dood, sondern hij leeft. En hij wil mee in die raden. Hij heeft vielleicht die raad. Hij leeft in die. Maar wanneer du een persoon bent, er twee wat aan hij gaan, dan is het wichtig dat du deze Jezus aanneemt. So, wat we op hierin kennen, dat is verzekerd te beteren met ons leven ohne Jezus. Dat eerste is dat we Jezus im hart aannemen. En wanneer hij neemt hem, dan verandert hij ons. Toen wie een jongen eenmaal te mij zegt ik wil eerst maar beter worden als ik Jezus aanneem. Dan vraag ik waarom. Dan hij weer te slaan. Dan zei dat gaat niet doen. So, wanneer we een andere stoel gaan, wo het dieste is, dan doen we de bal switchen, dan valt het schot eruit. Dan valt het dieste eruit. So, wanneer ik een andere stoel ga, en ik doe dat dieste al eruit houden, dan wil er niemand al eruit komen. Ik wil einmal bijna kunnen zijn en einmal zeggen dat dieste eruit zal. En zo is dat einfach met Jezus ook. Dat gaat niet dat u die leven verbeterd is en dat de mensen hun leven te verbeteren doen, sondern het gaat om dat de Jezus aandoet hem hart en het diestenis, wo vol zin is, en dan wanneer hij neemt hem, dan valt dat diester eruit. En zo, dat is zeer wichtig dat we hem de gelegenheid geven. Dat we hem dat recht geven. Jezus is niet een steler, hij is niet een mörder, hij is niet een doodmaker. Hij komt niet en bereikt in onze harten en verandert onze harten. Zo, hij leert nu dat du jou zijt en dat ik jou zij en dat de kolonie jou zij, dat Kenia jou zij, dat jugend jou zij en dat oudere mensen jou zij om Jezus aannemen. En wanneer die dan jou zij, dan komt hij aan en verandert onze leven. Zo, en mij is allemaal een geschichte ziemlich sehr wichtig van Paulus. Paulus is een goede man en hij versucht immer zijn leven goed te maken. Paulus, die meint dat zeer goed. En dat is interessant. Hij meint dat zeer goed, maar je erom en maakt Christus dood. Zo, hij wordt einfach ook goed geleerd. Zo, dat schrijft sogar de Juden, die kunnen dat zijn aan mens en woon professoren, woon leraar die je had. Zo, de Juden zagen dat Paulus een goede meester had, een goede leraar had. En dat leraar, dat wie das Gamaliel. Zo, Gamaliel, dat weer een goede leraar in Israël. En de mensen zagen dat einfach, wanneer met Paulus hebben hier en dan hier, dit is Paulus, die is van jaren en jaren geleerd worden. Want zoals de eerste, dus de reden deed, dat wat hij alles weiter deed. Zo, Paulus had duidelijk kennis. En dat zagen die mensen voort. Zo, hij had duidelijk kennis, had veel geleerd, veel gestudeerd. En hij wist de geboden, de zaken van Mozes. Hij wist de schriften. En hij wist ook wel de ganze traditie. So, Paulus werd
Een Pharisäer wordt einfach de leer aan de Juden, dat de Juden zullen aan Moses in je zaad houden en dat blijven. Toen weer Paulus een van die wat aanstond voor die. En dat de mensen niet aan Jezus blijven daarin. So, Paulus die gelooft niet aan Jezus. Verher wie dat zo is, over. En aber hij wil geen dat, want mensen aan Jezus blijven daarin. So hij deed immer waar, hij zegt dat van de vervolging aan, want mensen nicht, also wenn Menschen da und Jesus bleiben. Er sagt einfach dass er eine Verfolgung wird. Und er sagt einfach, dass wir reich von den Menschen sich an die Juden erliehen oder an die Israeliten erliehen. Und er wird über ganz gegen Jesus. Er wird nicht für Jesus. Er wird ganz gegen den. Und er hat über sehr viel Erkenntnis, sehr viel gelehrt und viel Deutsche Erkenntnis. Erst dat alle schlecht wat hij had de erkenntnis, nou, dat is goed. En wat dan opa, wat dat niet hopen dat, dat is hem aan raden. Hem de radung hebben. En dat hij even geen Jezus weer. En weet je wat, dat andere is, dat hij een dag een treffen had met Jezus. Wo hij even een stem hield. En wo hij even wirklich Jezus begegnet hat einfach. En Paulus, der war ein ganz anderer Mensch. Ein ganz anderer Mensch, als wat wir uns vorstellen können. En hij verändert radikal. Wenn es hij een treffen hat mit Jesus. En das Jesus, von wo wir hier reden, der ist nicht mehr tot, der ist nicht mehr im Grab, sondern er ist abgestanden. Und jeder einer, wer einen Treffen hat mit Jesus, wer sich bekehrt, wer Jesus annimmt, den sein Leben kann hastig verändert werden. Und das, was mit Paulus passiert ist. Und Paulus war dann immer hastig verändert von Jesus. War immer ein ganz anderer Mensch. Wird einmal nicht mehr ein Christenverfolger. Und was das interessant von all das ist, dass das Saulus oder Paulus, weil den Namen war, verdort, dass er einfach sehr viel am Herging und er schnufft, so sei er den Menschen einfach anbringen. Da wird einfach, da er einfach Menschen anbringen, was er für das Evangelium wäre. Und das Paulus, der ändert sich. Und wo war das? Ein von den grootste Prägers, was das Evangelium mitbringen hat. Und dort ist, wenn Menschen haben ein Treffen mit Jesus. Und dort ist, wenn ein Mensch Jesus begegnet hat. Und dort ist, wenn ein Mensch Ja sagt zu Jesus. Und dann kommt Jesus und er verändert den Mensch. Und wenn wir lesen in Galater 2, Vers 20, dort sagt es das. Du sagst Paulus das. Ich zie met Christus metgekregen. Dat zie eigenlijk niet meer ik dat leef. Dat is Christus in mij. Dat leven dat ik hier im Fleisch lebe, lebe ich im Glauben und Gott singen sehen, der mir Gott wird und sich selbst für mich handgeeft. So dat is wer Paulus Luther war. So Paulus will alles reichen. Er hat sehr viele Dinge versucht. Er versucht Gott zu ehren. Hij versucht einfach Gott zu dienen. En Luther krijgt wat je zei, hij heeft een treffen met Jezus, wo zijn leven wirklich verändert hat. En dat is wat hij nu dat zei. Dat zie niet meer ik, wat hij zegt, wat leven dat, sondern dat is Christus in mij wat te leven dat. Wat meint dat? Wie hij dood? No. Dat is niet meer de zin wat in mij leven dat, sondern dat is Jezus wat in mij leven dat. En dat zijn zin in alles, dat met je kriegt is. So, hij wordt een ganz anderer Mensch. So, hij deed niet een beetje zijn Sünde aufwarnen oder hier ein beetje beter worden, hier ein beetje beter worden. No, hij had een treffen met Jezus en dat verandert. En dat hij van ganz anderer Mensch wordt. So, waren wir in een Kolonie, zijn nog een beetje met, ik doe niet veel met oudere mensen in een Kolonie reden. Aber dann ist noch mal die Trouble, dass die älteren Menschen sind noch alle bekehrt. Sie sind noch alle bekehrt. Und wenn du mit denen redest, ja, die haben die Taufe, haben sich bekehrt und so und so. Und der erklärt die dann. So, was ich dann noch mal frage, also dann hast du doch klar, dass du mit Paulus das sagen kannst, einfach, nu lebst du nicht mehr, nu lebt nicht mehr der Sinn mit dir, sondern nu lebt Christus in dir. Kannst du das mit Paulus sagen? Nein, ganz schlimm. Dann mach ich Bild fort. Woran? Das ist nicht bloß Anwendung von unseren Sünden, sondern das ist, dass wir Jesus im Hart haben. Dass wir Jesus im Hart haben. Dass wir diesen Leben Jesus im Hart haben. Und dann sind sie wirklich ein bisschen doll. Und
En dan hebben we voets als hij fertig gereed. Zo dan is het hier dat de mens, dat hij niet Jezus heeft. En dat wichtigste is, über alles dat we Jezus hebben in ons hart. So, wir haben viele Menschen, krijgen als Paulus. Vielleicht sind hier Menschen hier in diesem Markt, vielleicht sind Menschen buitenram, en vielleicht sind Menschen in einer Kolonie. Wir haben sehr viel, meer support ist, wat de alle verzekeren Gott im gevoel leven. Wat de willen alle Gott einfach ehren. En dat schafft Gott mit alles. Dan verken krijgt dat verzorgd, wat Paulus verzorgd hat. Paulus heeft dat verzorgd en heeft dat aber nicht heimgekregen. En dat vinden we hier zo in Apostelgeschichte 22, vers 1 tot 5. Hij zegt dat, die mannen, lieve broeders en voeders, hoor eenmaal. Ik wil mij voor jullie verteidigen. So, bis dat jullie verstaan, hier is Paulus het beste vastgenomen. En hier zijn alles krijtende mensen, wanneer hij reden heeft, dat zijn zo'n mensen, wat de krijt zo denken dat is hij, wat de werkelijk wilde voor God leven, wat de werkelijk wilde, geloofde dat ze God eren. Dan zei hij, en als zij hieren dat hij op Hebreeën staan reed, worden zij nachstellen. Dan zei hij, ik zie een Jude in Tarsus en Ciliciën geboren, aber in deze stad bij Gamaliel en de leer abgewassen. En de neef van voederlichem gezag beleerd worden. En wir ivrig am Gott zijn gezag, Jerusalem die van deel zijn. Ik heb deze weg bij om dood neergestonden, heb mannen vroeg vastgenomen, gebonden en eingestapt. Daartoe kon de hoogpriester, Damascus en ik. En ik ging aan om hoogpriester en de ganze route mij doorgeven. Ik kreeg van hen ook brief aan de bruiden in Damascus en ik ging aan om ze Gordij te doorwonen met heden te brengen en naar Jeruzalem te nemen om doorgestraft te worden. Ik krijg hier wat Paulus van mens weer. Zodat hij einfach wil God eren. Dat hij einfach werkelijk wil God dienen. En alles wat we hier zeggen, van wat hij geleerd heeft en alles, heeft hij alle daar. En dat raad aan overkomen. En dat is de ganz grote trouble, wo we over hebben. Dat we einfach willen God eren, aber we hebben niet Jezus. Die verzekeren God te eren, aber hebben hem niet. So zijn mensen die voor te krijgen. Er zijn mensen die door alle handen schulden maken. Er zijn mensen die einfach armen hebben. Er zijn mensen die veel geld zijn. En dat is bij alles geld. Maar dat wordt een immer niet geraden. En dat is wichtig dat we Jezus hebben. Dat is wichtig dat we Jezus als Rader in ons hart hebben. En eenmaal in Californië, dat we door Parlantes lassen. En toen was het zeer interessant. Dat wir door meerdere jongens, vielleicht 20, 30 jongens. Wir sind da numerisch wieder. En dan reden we zo, en dat we met evangeliseren, met Parlantes lassen. En dan op eenmaal ten laatste weer een jong. Die vroeg hij apart kon reden. Als hij apart kon met mij reden. Dan? Zie, claro. En dan, na mij aan, gingen we apart een beetje en reden. Toen hingen kon er een beetje een dag. En dan reden we einfach. En dan op eenmaal vraag hij mij als hij ook kon Jezus aannemen. En dan zei hij hem, ja, hij kan. Dan zei hij kon aber niet lezen, hij kon aber niet schrijven. So, hij wist van dat niet. Als dat daarna voor hem ook weer. Ja, krijgt voor zo'n mens is dat. En krijgt zo'n mens, brukt Jezus. Dat jij het nu niet aan eerst het, dat je lezen en schrijven kost, dat je alles weet is, sondern dat jij het aan, dat eerst het, dat de mens Jezus heeft. En de jong, de naam krijgt door Jezus aan. En weet je wat mij interessant wordt, ten laatst, die zijn gezegd, zegt ganz anders. Die checkt ganz anders, die checkt zo vriendelijk, die wie ganz anders, die jongen, die zegt het anders. En weet je wat dat is? Wanneer we Jezus predigen doen. Dat is wanneer we predigen doen wat Jezus voor ons gedaan heeft. En dat dit Jezus nog leven deed. En dat dit Jezus mensen veranderd deed. En dat de harten veranderd deed. En dat dit Jezus mensen vrij zetten deed. En wanneer we dan am aannemen, dan komt hij in hart. En dan merkt hij ons einfach een ganz andere persoon. En dit jong, die wordt van een ganz andere persoon. Verandert zich einfach ganz. So,
En dat is zeer wichtig. Dat het nog tot basis is de zo'n mensen te gaan wat ziemlich arm zijn. En wat even een beetje te zien geschoven zijn. En dat zijn de personen wat dat eerste en dat leistet einfach, wat je zei doen voor Jezus. Zo we predigen alle mensen, maar de arme mensen, dat is wichtig dat we dat niet te zien hebben. Wenn de arme mensen worden zo wie komen, dat ze Jezus aannemen worden en dan wordt God de arme mensen afheven en dan worden vele mensen door de arme naar ten geloven komen. Zo alle mensen moet evangelie predigen. Alle mensen moet Jezus aangeboden. En dat is de radung krijgen dan. Zo dat evangelium predigen, dat is een opkoe over wat we kennen hebben. En niet plus een opkoe, sondern dat is een gelegenheid wat we kennen hebben. Zoals dat is naam. Waar we nu alle Mennonieten evangeliseren, alle Mennonieten, waar zich de alle bekeren, God sei Dank. En waar zich de woord bekeren, God sei Dank. Aber dat wichtigste is aan onze opgave is dat evangelium wiederbrengen. En dat we niet aan deze ervaring heen doen. Dat we niet aan dat heen doen wat we werkelijk ervaren hebben. Als we een goede ervaring hebben of een slechte ervaring hebben, sondern dat we aan dat heen doen wat Jezus zei. Dat Jezus ons deze opdracht gegeven heeft dat evangelium wiederbrengen. Als de mensen bekeren doen of niet. Maar dat we einfach dat evangelium wiederbrengen doen. En dat andere wat mij interessant is van Paulus, hij redt er Epheser. Wat je mij interesseert dat zei is Paulus is. Lang aan mijn ging evangelium was, hang je dort voor dat evangelium. Mens ging dat niet op te warnen. Dan ging dat niet op te warnen. Dan kunnen ze aanstappen, dan kunnen ze verdoeien, dan kunnen ze weiden, dan kunnen irgendwo terechtkomen, maar de mensen hier niet op. En ik weet einmal, dat we ook alles in geloven kennen hebben. Jeder einer van ons. Predigen dat evangelium, zolang we leven doen. En dat we dat evangelium niet aanschwingen doen met een zo slecht, sondern dat evangelium predigen doen uit goede mening, dat mensen kennen werkelijk ten geloven komen, dat mensen kennen geraad worden. En hij zegt dit er Epheser. En Epheser 3 vers 17. Dat heeft mij zeer in mijn tijd, als ik me bekend had, wo ik met geen mens contact zijn en kan niet toe. Dat heeft mij zeer duidelijk gedragen. Wens dat weer het alles wat afgeboden wordt. Dat weer dat. Dat Christus door den geloven begint om hart te wonen. En dat je mochten een leven vastgeworden zijn. So dat is wat Paulus ter Epheser doet zijn. En Paulus wil de Epheser motor spreken. En een kolonie, als ik me hier bekend had, dan wird diesen Vers einfach für mich. Und das Vers drückt mich. Dort ist, ich selbst drückt mich nicht, sondern dort ist Jesus einfach in mich. Und der draagt mich einfach. Der draagt mich durch alle Tiden einfach durch im Leben. Und so, als Paulus der Epheser dort sein wird, kriegt so, wird Paulus von der diesen Vers haben, für uns als Church. Und so wird Paulus diesen Vers, diese wird haben, einfach für die Kolonie einfach. Und dort wir einfach gehen und die Menschen die radung aanbieden. Dat we gaan en de mensen Jezus aanbieden. Zodat wat mij zeer erstaunen heeft einmal, wat zeer te staunen is, wo mensen zeer geen Jezus kennen zijn. Wo die zeer kennen einfach geen die noemen zijn en dat die niet verder zijn. En dat die einfach dol merkt, die noemen Jezus. En wat je dat is krijgt, waarom we die noemen wieder drouden. Wenn dat ze einzeln noemen, dat is de einzige persoon wat mensen raden dat, hoe mensen kunnen geholpen worden. En zeer veel mensen kunnen eher van God reden als van Jezus. En dat zei goed. Zeer veel mensen, graag support van mensen, die wel God in je volle doen. Zeer veel mensen, die weten dat God de hemel je gemerkt heeft, dat God het meer gemerkt heeft, dat God de boom gemerkt heeft, dat God alles gemerkt heeft, dat God mensen gemerkt heeft. En dat kunnen we alle van reden. Maar, wanneer het een moment is, waar we van Jezus reden, dan is dat anders. En weet je wat? Dat is al met de jaren veel weer doorgebroken. En dat heeft al met de lange jaren vooruit al aangevangen. Wat even aanvangt op te weten. En nu op eenmaal bereikt dat. So dat is niet plus met ons, wanneer mensen zich op bekeren doen, sondern dat is wanneer mensen zijn eigen al ervoor was. En die hebben het evangelium gepredikt. En dat het aanvangt te arbeiden en als wanneer het zit, als wanneer het zeer goed is.
Dat mensen ontvangen ja te zeggen tegen Jezus. Dat interessante is dat mensen einfach dat evangelium al zijn toehaar gedaan. Wij jaar später hebben dat evangelium en meer toehaar. En zo dat is niet van ons. Dat zijn eerstens, wenn die personen wat lang al ver ons geweest zijn, die predigt hebben, een beetje metgedeeld hebben en dat die gebed hebben. En de andere is nog, wenn we nu ook beden doen. So dat is hoe nu zeer veel veranderd is. Hoe mensen einfach open zijn voor het evangelium. En so dat is wat God zijn plan einfach is. Dat alle man zal geraad worden. En dat we aber niemals abgeven dat evangelium te predigen. So ik zeg nu niet, voor mij is het zeer wichtig, ik zeg niet dat u nu alles moet leggen laten. Leggen laten en wat zou ik het zeggen? Arbeid leggen laten en dan bloos dat doen. Nou, krijgt u de beste in je arbeid. Met die arbeid aan, wo immer de hand vast. Dat wichtigste is, doe met dat, wo immer wo de best. En dat meer mensen kunnen raad worden. Zo, de vrouw is, hast het klaar dat Jezus in die hart woont? Hast du klaar dat Jezus werkelijk die raad is? Dat hij werkelijk constant in die hart woont. En weet je wat? Dat is al lang aan mijn predigt wordt. Dat is al lang aan mijn predigt wordt, dat evangelium. En we worden zeer veel in de nächste jaren, in onze ganze jaren waar we leven worden, immer een datzelfde te leren. Immer een datzelfde te leren. Wens dat is de waarheid einfach. Dat is het evangelium. En dat evangelium is de waarheid en dat blijft de waarheid. Dat is Christus de Zoon. De Zoon die is eerst einmal gemerkt worden. God heeft hem gemerkt. En wat is dat? Dezelfde Zoon die schijnt van der en dag uit. Dezelfde Zoon die is nog heute, die schijnt ook. En dat is Christus eerst einmal, is de Zoon. Zo is het evangelium. Dat evangelium is Christus eerst einmal. Als Christus dan zo, als Jezus gestorven deed. En als hij alles voor de mensheid betaald heeft. En Christus schafft het evangelium van der uit na. Zo, Jezus heeft alles om te doen. Alles fertig gemaakt. Alles betaald. Nu is het nog aan ons, als we ja zeggen voor Jezus. Als we hem aanladen aan ons hart werkelijk. En dan merkt je even moed. Wo we veel meer im leven verzetten zelfs ab te stonden. Wo we im leven veel meer verzetten immer ab te stonden, dan vallen we immer in datzelfde lachen aan. En dat het geen wasser is. Dat het geen wiederkomen is. En dat schijnt zich zo als wanneer Jezus dood is. En dat schijnt zich zo als wanneer dat nog staat in ons leven. En hij merkt even moed dat we ontchecken dat evangelium. Dat Jezus gestorven is, begraven en opgestaan is. En dat is Jezus die leeft. Dus Jezus die verandert wordt. Dus Jezus die verandert mensen. Dus Jezus die is Herr aus alle zin. Jezus die is Retter aus alle bangenheid. Dus Jezus is Retter aus alle Finsternis wat in de wereld herrschen deed. Dus Jezus is Retter aus die ene Sünde, aus die ene Schwachheiten. Wenn es hij in die hart dan komt, wanneer du am Nennlaten sagst, dat hij persoonlijk zal die Rader zijn, en niet plus die Rader zijn, sondern die Haar zijn, en dat die leven wordt verzaaien, die leven wordt 100% veranderen. Die leven wordt werkelijk anders worden. God is juist wordt in die aankomen, en die wordt die werkelijk veranderen. Zo dat is plus dat we er nog checken, dat dus Jezus nog leven deed. Dat wordt het evangelium is, dat Jezus gestorven, begraven en opgestaan is, en dat hij nog leven deed. En die wil niet plus in de wereld leven, sondern die wil in onze ene leven. En dat is dat wichtigste wat hij wil. Wens hij komt en start voor de mensen. Hij komt en start voor de mensen, ten onze raden. En dat is wichtig, dat we ja zijn. En dat is ook wichtig, dat we ja zeggen, wanneer het komt te zo'n persoon, evangelium met dat wat zwaar deed. Ik wil niet de noemen zeggen, maar een persoon die aan treedt, hoe mir het zeer zwaar deed, dat evangelium met dat. Hij wilde van weigeren. En dat we de persoon wat een beetje, ik weet niet waar ik dat zo zeg, maar dat is ziemlich zwaar. Dat komt de, wist mensen waar ik nog komen zal. En wanneer ik me dit moment omvang te schamen, dan wil ik me schamen met velen. Dat vangt te schamen, van eenmaal aan, van een mens evangelium met dat, wanneer ik me met deze een scham, en dat een beetje interessante persoon is, dan die lang, de tweede, derde, vierde, vijfde, dan vang ik me om te schamen met jeden een. Dan die lang, dan storft dat evangelium mee. Dan storft dat de beroeping wat God heeft. Dan storft dat aan ons. En dat is wichtig dat we den een, als het zwaar is, alleen, den metteilen.
Und so ist das auch, wenn wir das Evangelium predigen, nicht bloß anfangen mit Tieren zu predigen, sondern dass wir anfangen mit einen. Dass wir anfangen zu predigen, und wenn die sich bekeren, dann können durch den mehr Menschen sich bekeren. Und können mehr Menschen Jesus annehmen einfach. So, ich lade ihn an, einfach abzustimmen. Und das ist ein Moment, einfach kriegt du, wo du bist. Was wichtig ist, dass du Jesus in dein Hart hast. So, nu ist es wichtig, dass einer kann sagen, dass du Jesus im Hart brauchst, dass du den Arm brauchst. Und dass du den brauchst in dein Hart haben. Wenn nu haben wir das alle erklärt. Ons Trouble ist der Sinn. Ons Trouble ist der Sinn, was in ons Hart ist. Was rauskommt, und einfach viel Schulden unterreitet in der Welt. Viel weiter. Familien sind zwei. Kinder ohne Radung. Ältere, wat lijden dan, Jugendliche abgegossen, wat nicht weten wat ze willen met haar leven. Dat einzige ongebaut ist, dass wir einfach Jesus anbeten. Das ist das Wichtigste. Wat je mir immer war dabei, wenn ich denke an eine Kolonie, und ich wurde immer von reden, und ein paar kleine Kinder, jung und Mädel. Ein paar kleine, und die kleine Mädel, die Fingermüll, die kleine Jungen auch, ganz rar. Ganz traurig. En ik denk zo, hoe kan ik deze kinderen helpen? Hoe kan ik die metnemen? Ik kost niet. En ik kijk die aan en ik dacht zo, 3 jaar, 5 jaar. Dat is zo levensverbruik. Dat is zo de levensverbruik, als man zo beter als mijn oma, wat de 91 is. En dat is zo, die houdt geen leven, maar dat is zo, die houdt al een ganze, meest 100 jaar heen zich. En weet je wat, de einzige Lösung für sind kennen? Und die einzige Lösung für sind Jugendliche, das ist Jesus. Das sagen wir, wo wir tun. Klar haben, dass wir Jesus haben und das dritt bin. Evangelium predigen. Und Menschen das anbieten, dass sie Jesus annehmen. Und Gott sein Plan ist einfach, dass alle Menschen gerettet werden. Den mein Plan wird das, wie Gott sein Plan. Und wenn du aber noch nicht Jesus in dein Hart hast und du versuchst vielleicht viele Dinge anzuändern in dein Leben, viele Troubles in dein Leben, und dat ze veel net als van het alle dood is. Als van het evangelium niet meer werkt dat. Und es ist viel das evangelium dat we te jaren tijd. Jezus wie damals gestorben, abgestorben und so und so. In der Bibel dat we te jaren tijd. Weil die einer nicht sagen, dat Wort Gottes dort arbeitet nach Kreuz zu staan, so arbeitet das von dir. Und Jezus ist nach Kreuz so eine Person, die Kreuz verändert hat einmal. Wir haben nicht ein Evangelium, das dood ist, wir haben ein Evangelium, das lebt hat. Wir schlafen uns nicht mit nur herum, was dood ist, sondern wir schlafen uns mit nur herum, was lebend ist. Krijgt u hoe de best? Vertel je even die een beetje uw te maken. Een beetje wat nu denken. Versucht u in die leven alles zelfs te lezen. Alle troubles. Hast du in dein Leben, bist du de kolonie uitgekomen. En hast best angefangen te kerk te fahren. Hast angefangen te dienen. Wat alles gute Dinge zijn. Aber hast noch niemals Jesus in dein Hart eingeladen? Dat Evangelium geht nicht darum, dass das Evangelium uns beter merken hat. Das Evangelium geht an, dass unser Sinn sterben hat. Unsere schlechte Ungewohnheiten, alles, was schlecht ist in uns, dass das sterben hat. Das merkt nicht den Sinn beter. Das merkt den Sinn dort, dass Jesus in uns abstehen und groß werden. Und ich frage ihn einfach die Kirche, wer immer wieder Jesus angenommen hat, dat hij met beten deed. De andere ding is, Jezus, der wordt bloß in dein Hart klappen. Der braucht euch nicht. Du hast die klein. Du kannst mal zu aufmerken, wenn du was weißt. Hij is nicht ein Einbrecher, hij is nicht ein Verbrecher. Die suchen dat einmal alles ohne Freiheit in ons Leben ankommen. Die haben unsere Horten an, braucht nicht, ohne dass er Freiheit hat. Wir tun aber einmal Dinge, wo wir antworten, was nicht reich sind.
Dat is wenn sie immer reingekommen ist, ohne was wir eingeworden sind. Ohne was wir gewollt haben. Und Jesus arbeitet anders. Der fragt die die anladen. Die heeft die gelegenheid dat du opmerken kannst. En die heeft die gelegenheid ook dat du het opmerken kannst. Dat du het blijven kannst. Geraden te worden, zindevrij worden. En auf je leven te hebben, dat is in Jesus. Wenn Jesus sagt, hij is de waarheid in de woorden in dat leven. China champ, dan voelt hij er aan. En veel meer verzekerd wie geen Weg te zetten. En veel meer verzekerd wie zou je veel, daarom deze waarheid te aan. Aber Jesus ist der einzige Weg. Du brauchst Jesus. Du brauchst Jesus. Und heute hast du in deinem Harte der. Sie nicht böse umgewöhnt dat Christ in dein Leben. Wat Dinge für sich besser zu merken. Fang an zu leben mit Jesus. Fang an in dein Hart einfach an aus Radar zu haben. Hij ist lebend, hij leeft. Hij is nicht dood, hij leeft. Dan bid einfach mit mir, Herr Jesus, wir kommen für dich. Wir sagen dir Dankeschön, Jesus, für alles, was du am Kreuz getan hast. Und dass du alle Sünden betont hast. Und dass du Dinge Tare getan hast. Dinge Abgabe getan hast. Was Gott für dich hat. Dass du einfach gestorben bist und abgestanden bist. Ja, ist Dankeschön, dass du abgestanden bist. Und dass du nicht mehr tot bist. Und dass wir einfach nicht in deutschen Radarbrücke haben. Und dass wir keinen lebenden Radar haben. Und ich freue dich, Jesus, einfach eine Vergebung. Dass ich habe versucht, mein Leben gut zu leben. Dat ik heb verzocht mij van een Gewohnheit vrij te maken. En wo ik aber niemals die eingeladen haben hat. Und ich freue dich auf eine Vergebung. Und lade die an mein Hart. Du bist willkommen. Dankeschön für Unklappen. Dankeschön für meine Warnung. Und Dankeschön für meine Radarsinne. In Namen Jesus. Amen. Een beetje fijner Moment, wenn du Jesus al angenommen hast, aber das sich noch voll, dass es schwer rennt, dass wenn du noch Schäme ist, dass wenn du noch eine Angst machthaft, dass wenn noch irgendwo für einen Wunsch ist, wo es nicht wieder geht, das ist ewald ist verteilt. Hier vorne waren jetzt noch Teams sein, ihr Schwester sein wollt, für die beten worden, wenn die Hilfe fehlt. Ich frage, dass die hier vor kommen zum Beten. Bitte in die Fähre kommen. Nu ist Zeit, still zu sein für Gott. Nu ist Zeit, Dinge klar zu machen, von Dingen frei zu werden. Und nu ist auch Zeit, einer dem anderen Leuten und Respekt zu beweisen, wenn ihr Töpfen, Wasser trinken, Terere, Kaffee oder was immer. Wir sind hergekommen zum Gott loben und einer dem anderen am Glauben mitmachen, wieder zu gehen an diese Welt. Weil wir lebendig sind, weil wir voll sind von Leben. Ich frage, dass die Leder von Gebet, die Fähre kommen, wie immer hier ist. Und wem dort fehlt, irgendwo durch zu beten, irgendwo zu bezahlen, von irgendwo löst zu werden, der kann wellig herkommen. Alle anderen sehen, wie mit einem